Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Oh ja, jongens, dat zien we weer. Met gaat anders aan, hè? Het is discuteer. Zwart, groen, wit. Zwart, groen, wit. En de volgende aflevering van weer gaat naar iets anders. Nee, We hebben heel veel commentaar gehad. Ja, over de klei Ja, sowieso, ja. Overal. Dagelijks appjes, jongens, schrap. Ede uitzending dezelfde kleren aan. Zeg, dat kan niet. Maar verzwijten gewoon niet. Nee. Verrukken wel, maar dat niet. Ja, die. Ja, Nou, ik heb althans TikToks van u voorbij zien komen. ja van u. Dat is goed dat ze er niks rooks, maar... Ja, hij is nog net niet de stickers van de roede afgevallen. Want, dat is nog wel 2 omgedraaid, zeg ik. goed. Begon voor het even hebben, Marvin. Ja, even op stap gewoon. En ja, ik heb André Rieu afgelopen jaar ook een beetje uitgelicht wat ik zag in onderwerpen. Ja, daar waren we ook bij. Ja. Daar waren we met z'n allen bij natuurlijk. Dus, Ja, dat was Weet ze nog alles van daarover of niet? Ja, laten we Ja, het sorry, ik ben een beetje heftig dan meteen. Maar was er daar... Kun je zich de laatste uur nog herinneren? ja, ik kan niet meer alles met de herinneren. pion Ja. door over het fruit op de knieën. Ja, dat zo ben ik Oh, de ook, hè. regendansen. Ja, ja, ik vond het eigenlijk een geniale avond. Dus, En dan moet je voorstellen. 15.000 man op het friethof. Iedereen aan het genieten, het luisteren. Er wordt geen drankje geschonken als er één mens in het spullen is. En dan maar 1 tafel. Dat is gigantisch het misdragen was. vond ze het misdragen? Nou, ja. We hebben ons geamuseerd. Geamuseerd. Ja, en inderdaad, we hebben een windje gehad. En Een kiesje. Een kiesje. Ja. Oh, ik vind het En toch een misdragen regenboog. als zich tussen En de een lange regenboog, tafels ja. op de knieën. Ja, en een andere samba. Ja, dat is komen lui uit Australië. Die kan voor duizenden euro's daar zetten. Ja, ik vond het wel geniaal, want inderdaad, ja, daar stond ik uit pionnen. Ja, weet je, vroeger, ik zat toch ook al, pak ze in de pion, alsof ze ergens in een ding, ja. Misschien is het leuk, die beelden hebben we nog, hè? Alsof Die kennen we misschien een beetje in. Ja, dat is leuk, die ja. komen Ja, nu we hebben voor er beelden de van. Ik heb de beelden van, ja zeker. Ja, ik heb een goede foto gemaakt die avond, maar wij Ja. kennen me niet meer wel Ja, herinneren. die is toen ingehuurd door Rieu, ja. Nee? Ja, ik vond het zelf een hele schöne foto, ja. Ja. Ik ken ooit nog eens gebruiken weer, dat weet ze niet wie niet. Ja, wie niet was dat? Stel een foto met Rieu, Dit is toch? een zwart-wit foto. Zwart-wit foto. Wat ik van hem gemaakt had. Gewoon, ja, ik vond het gewoon een schöne foto, ja. Maar Een schöne foto. Nou, maar ik heb het gezien wie er die maakte. Dat is echt zo, allemaal in Rieu, dit is dat te veel te breien. Of ja, wat naar het. Ja, wel na het concert, Na het ja. concert. Maar die moest gewoon 3 keer zeggen, toch? Wie ze hem, 3 keer, ja. Maar, nee, maar dat is inderdaad, dus wat Kenneth zegt, uit al die landen komen allemaal die lui en die willen allemaal Rieu zien. En ik liep daar inderdaad ook zo zelf Dat is, tussendoor en dan, hup, en dan heb je die foto kunnen maken. Ja, Ik heb nu ook een beeld. dat is echt mooi. Dat was een schöne foto. Gisteren nog wel eens op stap. Ja, weinig eigenlijk. Ik Nou, gewoon ja, ik zie vrijdag toch wel regelmatig weer eens... op stap niet. Ja, maar gewoon een lekker putje bier drinken met de jongens. Ja, tuurlijk. Dus, ja, ik vind het wel leuk. Ik moet zeggen, nu een vakantie gehad en zo. Ik vind het wel lekker wie van nu ook zit. Dat is gewoon, ja, weet je, ja, op stap gewoon is dat nog een beetje van onze tijd. Ik denk dat Veer het vooral inderdaad gaat borrelen, gaat vertellen, gaat dat. Nou, Maar is ja. dat van deze tijd. Nou, van Ja, deze nou, week niet. Vorige we week hadden wel. dus gezegd, dan zal we gaan drinken afgelopen week. Dat zien we gewoon doen. Gaat. Gaat. Toch? Ja, MVV kon nog goed de play-offs pakken. Die Verzaten hij, ja. Ja, hij is precies in deze ruimte. Ja, En die moest in de rust moest zich nog optreden. dat was geweldig. Was ja. wel chic. Ja, dat was Oprecht. chic. Echt. Ja, gelukkig hebben we de foto's nog. Hè? Er was geen geluid van, toch? Nee, geen geluid. Nee, we hebben de beelden nog gelukkig. Moest ik het van maken, hè? Ja, het is de eerste keer pas. Ja. Morgen ben ik wel aan het werk. Als stagiairs voor, hè. Oh ja. Ja, dus op een gegeven moment zeg ik tegen Mies, ik zeg vanavond wordt het onze avond. Gisteren met naar de kakkel. Ja, oké. Ja. En dan werd er wel eens Michel Ik en wel ik. met de fiets. Ja, dus Ken het achterop, de groene loper, ik fietsen, ken het achterop. Maar vanuit hij of Ja, druk? vanuit de Geuselt. Oh, dus oké. nog, Ja. Mies, die voelt zich wel 16. ik vond me weer 16. Op de fiets op Verliefde stap. pubers. Met een jongen achter op de fiets met een stwier, dan gingen we de stad in hier. En zat er nog andersom achterop of zat ze echt zo? Nee, ik had hem een beetje vast, ja. Ja. Ik wou bang, ik ging nog haal. Ik had kramp. Nou ja, ik ben al niet atletisch Ja, gebouwd. dan wordt er die benen in de nek zetten natuurlijk. Ja. Als een fiets Ik kan, heb of zelfs platte baan. je gaat links en rechts leuk gehuurd. Je had eens gezien hebben dat we met de fiets daar gingen. Oké. En je zit ook in deze ruimte. Toevallig had hij zien fietsen. Toevallig Heerlijk, wel, ja. heerlijk. Ja, dan gingen we met de tweakers, ja. Nou, lekker cool. Ik hou van op stap gaan. Ja, Want ik heb dat het echt was niet wel te lief. druk. Het was echt te druk. Echt niet te doen. Maar ze kan Cola wel eens niet druk? Smiddags om 12 voor. Ja. Ik vind wel oprecht in de kakkel kan me leuke lui. Draaien leuke muziek. Ja. Jawel, groot. Dat is prima zaak. Wat vind je de mensenzaak in Maastricht?
Marvin? De minste zaak. Ja, wat ze echt denkt van, dat moet gaan, dat was hij doet gevonden. Poh. Ja. Hoe ga je zich nu mee uitlullen? Nee, ik moet dat niet uit te lullen. Want ja, ik ga niet zo snel op stap. Of ik ga niet zo vaak op stap. Dat is een hele vervelende vraag. Ik ga eigenlijk De vragen... celebration. Ja. Nee, ik wil oprecht vragen, wat vindt ze echt een topzaak? Als ze echt dingen op stap gewoon, en dat voor nu even daar moesten zien, dat is altijd leuk. Of dat is een bepaalde... Nou ja, dat is wat ik zei. Ik ben niet meer zo... En dat is heel stom eigenlijk. Want veel komen natuurlijk wel voor ergens echt feest, dit en dat. Alleen echt zo'n... ja, ik weet niet. Ik vind het gewoon gezellig als je zegt, kakol, lekker putje beer drinken. Ja, Het is een leeftijdje begonnen. Ik denk dat de jeugd van 16 komt ze niet plaatsen binnen Maastricht dingen. Je hebt ze een taal. Is dat überhaupt nog eens vanaf 16? Dat we durven niet te zeggen. Op vrijdagmiddag, toch? Ja, dat is sowieso al niet meer een idee. Het is zo lang... Nee. Maar we zijn niet met 16 ik denk tot vanaf 18 tot, laten we zeggen, 8, 29, dat heel veel aanbod is in de binnenstad. Ja, zeker. En heel veel leuke cafés hebt. We moesten kiezen van Wien in de Kooistraat tot 6 uur 's nachts op stap te Meert. Hebben ze eigenlijk een divers aanbod. Ja. En dan kun je tussendoor naar Philip Tielstraat kun je een umweg pakken, zeg maar. En boven de leeftijd zien er dingen is daar minder aanbod. Maar dat... Maar wat bedoelt ze met minder? De kids Nee, niet minder dat het minder leuk is. Lemke Ja, of maar- het maar ja. roosvoetje of... Ja, maar dat is het ding een beetje verschil. Je hebt een aantal kroegen in de stad. Je moet eigenlijk een beetje hetzelfde doen. Ja, maar er zijn DJ's en zo. Ja. Dat is top. Mhm. Maar het is ook inderdaad leuk. Gewoon ergens lekker, als je wat Michel ziet, bij... ja, wie had dat dan? Ja, vanaf de Kooistraat af. Zo, Ja, daar. ja. Zo hebben we een windje en een borrelhapje. Zo gaat een beetje dat. En dan daarna draait zich dat wel om. Maar wel niet met de muziek op volle toeren, maar wel gewoon gezellig. Weet je wel. Ja. Dat is een beetje Ja. het... en ik denk dat ik dat Maar ik denk voor dat mezelf ook aanbod wel in het leukste Maastricht vind. niet zo goed is wie het aanbod van de massa lui wat naar binnen geduid wordt, de muziek heel, disjockey draait en Ja. laat die tap maar lopen. Dat is natuurlijk, de doelgroep is heel goed in Maastricht, denk ik, wat daarvoor op stap gaat. Ik heb mijn les metgemaakt. Ik was met Robert, de fotograaf. Die zeiden van, ja, we gaan in september, oktober gewoon voor op stap. Gewoon voor het seizoen een beetje afsleten, even de broerloft. Ja, ik heb je gewoon verteld, toch? Ja, ik vind Robert, het en nu wel zo leuk. was alvast sorry toch dat het openbaar maak. Was het nu maar geen achternaam? Of dan begin achternaam, nee. Robert Privo. Nee, ja, dus... dus op een gegeven moment veel taxi regelt, geen mediabol gehad. En op een gegeven moment Robert, ik, Raoul en Alain stappen in de taxi. Gewoon naar de versus. Maanden. van Allee, tevoren vult hem gepland. komen nu, hè. Allee, vult hem komen. Ja, dus de taxi in Canada, bluesje aan en weet zo. Ja, toen ging ze naar de versus. Hè. Toch het chique of zo, die kinderen niet zomaar in een trui aankomen. En ja, de versus is touw. Maar we hebben wel de moes... Wat is dat? Oh, de moesbar. De moesbar heet Ja. dat, hè? De Ik flamoesbar. Moesbar. Ja, die is top. Dus we gingen daarin, een beetje overdressed. Ja, en ja, we kwamen daarin in een apres-ski tent, waar het gewoon ordinair soepen, havelitas, gewoon gaas geven. Ja, dus kies of delen, of gewoon truck, ja, of gewoon tot de max. Dus eerste fles besteld. Ja, oké, prima, opgedronken met snel. Op een gegeven moment, omdat we die borrel her hadden gehad, begon Robert al een beetje te schegelen. Maar ik ken het ook niet meer zo, we wilden ook het oude Robert. Dus die kan het ook niet meer zo hebben. Dus op een gegeven moment, dan de tweede fles, dan gaat drankjes, is hem gesneuveld, heeft hij gewoon 2-3 uur aan de zijkant zugezeten. Met zijn hand voor zijn gezicht. Nou, prima. Het is wel lekker hoor, om het is dat dan even Ja, zo wel, weg kan. Alles wipjes in nummer. Dus een web is en moet er even onthouden voor het bruggetje daar. Ja, kwamen. En op een gegeven moment heeft dat 3 uur gezeten, gewoon stationair gedraaid. Gewoon lekker geprutteld, hè. Benzine maar bijna erop. Werd ze gewoon even de Brand in de eco-modus. toe. Ja, in de eco-modus stond dat. Ja, en op een gegeven moment gewoon van naar huis. Nou ja, lachen, op stap, ja leuk. Op naar huis, taxi in. Op een gegeven moment, weer kwamen in die taxi, verwarming aan. Gewoon geen achterdeur, weet je wel. Ik zit dan met mijn dikke winterjas opgepropt achter op die bank. Wat, geen achterdeur? Ja, gewoon zo, wat is dat, 3 Moest deur? een stoeltje naar Ah. voren klappen. Ja, precies. Dus ik zit echt even een eigen ruutje, zo, dat was gewoon niks. Dus ik zit daar opgepropt zo met 3 man op die achterbank. En ik kan heel slecht tegen drank, of ik kan op zich wel goed tegen, maar s'avonds, ik moet vaak keer met een maag, ik zeg binnen Ja, ja. moeten. Om het niet ordinair te zeggen. En ja, op een gegeven moment kwam het. Ik zeg stop. Ja, heb ik daar op en zo'n opred in de pizza gelegd. Even gepizzaret. Auto ingestapt, maar Robert was dus klaar. Hè. Die was klaar. Die Ja, zit nog steeds. Die was nog steeds stationair aan het rijden. De halveer onze de ogen niet open gedaan.
Ja, deze zat opgebaard, zeg maar. En op een gegeven moment... dus ik zeg tegen Alain, hè, ik zeg, luister, die man is laatste drood, Robert is voorlaatste. Ik zeg, maar hij woont op die en die straat. Het huisnummer, ja oké. Alain was nog een beetje aanspreekbaar en er was niet Suzanne, dus hem zei, ik fix dat met Robert. Ja oké. Dus op een gegeven moment laten we Raoul uit op Maalberg. Mich toesgebracht. Ja, en Alain gaat met Robert naar huis. Ja, en op die straat aangekomen, huisnummer, ja dat is het. Hè. Robert op de arm gepakt, naar binnen gestrompeld. Ja, boesten de sleutel, ja weet het niet. Ja, is het hij? Ja, nee, ja, half. Dus Alain dag. Ja, we moesten hem gewoon even toesbrengen, even op de bank leggen. En we moesten even inhaken als het niet klopt. Dus op een gegeven moment was de garagedeur open. Achterdeur open. Gewoon, dus Alain dacht van ja, misschien was er een deur open. En de deur van de achterdeur naar binnen, waar stond de sleutel op. Nee, de achterdeur, daar stond de sleutel op. Dus Vincent is dan naar binnen gelopen. Ja, achterdeur stond de sleutel op, omgedraaid. Ja, wie goed is de kans? Naar binnen. En eenmaal binnen, dus dacht Alain van ja, ik ben gewoon toes bij Robert. Dus er was een spul en op een gegeven moment hoorden ze boven in het Engels. Ken hem maar huis, ken hem maar. En de auto, het is mij, Robert. Nee, ja, dus Alain kreeg de schrik van zijn leven. Die er naar buiten gerend. Geweldig. Ja, verkeerde hoes. Ja. Er waren 2 straten op tijd van 3 minuten. Dat is erbij Ja, moeten Met zien. dezelfde naam. Maar even over dat witte heumen. Ik heb toch nog recent metgemaakt. Dat, En het is ja, prima wedstrijd. Laat ik lekker gewoon lui zijn blij. Op leuk wel nog wat dat vandaag lui waren. Die zegt, hey, leuk podcast, Maastricht geteerd, dit, dat. Dus Wat ja. hebben we niet die uur eigenlijk? Nee. Oh, dat dicht was en je hebt het vis. Maar die was sowieso op Dexa herkend en... net toch? Ik heb ze al wel gehad. Ik zal daar de appjes even erbij pakken, wat je er altijd stuurt. Oh, ik zit op het terras en ik word daar aangehouden en die bij de plus. En dan zeg ik in het schade, dan ben ik er wel degene. Jongen. Nee, ik vond we hebben heel veel reactie gekregen. Ja, leuk, Echt positief. heel veel. Maar dat was dus op dat feestje, ja, wat zeg je, ik vind het heerlijk, hè, lui die over hun nek gewoon en zo, fantastisch. En ik was klaar met rijden en op een gegeven moment gebeurde dat gaat. Wie was dat? Ja, dat recent. Recent. En toen op een gegeven moment een paar luizen van, kijk, wat gebeurt daar? En dan had dus iemand in Voortzit gehoord, die had ook zijn pancake, maar netjes in de wc. Alleen er was een wc-wagen. Dus ik denk dat ergens een buisje is opengesprongen. Want toen kwam in één keer zo... kwam zo de ganse... Wat zo niet zo normaal zo... Die slagroom moet zo'n ding Duits. Maar dan spot dat ding gaan zo open. Zo, en dan kreeg ze eigenlijk zo van die ja, ik weet niet, van die... Hondenbrokken. Van die brokken. Hondenbrokken. Dus de volgende... Scholenslagbad. En meteen een brandslang gepakt om dat even allemaal zo weg te spuiten. Ja, en toen kwam die jongen naar buiten. Ja, die was wit kiesje. Het ging allemaal wel, zag je. Dus ja, ik vind dat leuk. Kokhalzen de lui. Dat hebben we de vorige keer ook even Ja, gehad. fantastisch. Zeg die foto's door. Dat film had ik ook gestuurd, Ja, toch? Van met met die deze thuis... Met deze... Stuifzuiger. Ja, ik wil zeggen met de stoopzuiger. Stoofzuiger. Van die Van Duitser. ons gescheten aan, de Robert zeggen erdoor. Had ze die gezien? Nee. Had ze Ja, die je had niet zeker gezien. Und der Staubsauger. Fantastisch, kijk. Ja, daar heb ik zoveel leuk met bezocht. Echt geniaal. En dan die gasten op de achtergrond. Ja, genieten. Hey, maar vanmorgen niet vergeten, Ah, ja. waar ben je weg? Ja, Hey, inderdaad. allee, eerlijk. Waar vandaag nog waar bij mij op de zaak. Er zit, heb je ook dik papier? Want ik moet gaan uitsprinten. Ja, Toevallig ik vind- wel goed op dat moment. Ja, inderdaad. Ja? Nee, nee. Nee, maar goed gedaan met het logo. Ja, leuk Ik heb hè? de media logo. Alles staat er nog logo. niet op. Ja, top. Ik ga dus loren. Stelling. De avond is pas geslaagd als er gespuugd wordt. Ah, nee, absoluut niet. Nee, poh, daar Nee, zijn we ik ook niet ik meer. speel sowieso bijna nooit. Nee? De laatste keer niet meer zag herinneren. Dus nee, absoluut niet. Nee? De laatste keer kan ze zich niet meer Maar slecht dat is herinneren. altijd hoor, een zo? die groep die wel even zijn nek gaat. Ja, er zit nog een hij in de zaal nu, hè. Patrick. In de zaal ook, hè? Alsof Zo, hij, tussen het jongens, publiek. Dat is niet de week. Nee, maar dat is ook altijd wel iemand die wat... zit daar niet gewoon en Maar die gaat wat, zo'n probleem dan in die thuissturen drinken. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik kan me dat niet meer voorstellen dat me dat ik s'morgens wakker moet worden. Dat ik denk, speeën. boah, pik, Nee. ik heb me echt zo slecht gevoeld. Nee, dat is me niet meer weerd, zeg maar. Nee? Nee. Maar ja, goed, ik zit nu in die periode dat ik 2 kids heb, waarvan ja, die dat dan nog met gaan maken, denk ik. Hè. Ja. Want ik kan me nog Dat gaat niet herinneren, meer lang door. ik kan me nog herinneren vroeger bij mijn mam, hè, de Schmiddenrijmerstok, dat ik achter in de auto lag. Oh. En ik zag, mam, rij niet zo wel. Ja, jong, ik rij niet. Hij zei, oh, dat rijdt vuil te halen. Dan heb ik met de kop goed Goed gehaald. te goed. Dat ik gewoon anders niet meer trok. Gek. Ja, dat zijn dingen die vergeet ze niet. Nee.
Maar ja, ik vind dat niet chill eigenlijk. Nee, maar dus... Ik ben wel te enthousiast. Ik ga maar door en door. En gewoon niet qua bedrag of zo, maar ik denk wel van verpakken. De grens is bij mij wel heel duidelijk altijd. En ik wil niet spelen. Nee, absoluut niet. Ik kan wel misschien wel aan het eind nog even een doelroemke wegklappen. Is dat bij jou ook afgelopen weekend gebeurd? Bij ik heb wel een doelroem gehad, ja. Bij mij toen dat heeft dan een doelroem weggegeten. En toen had er achteraf een twijfel of er het celofaan met of zonder had opgegeten. Ja, gewoon Zo snel worden gewoon... gewoon alsof voor de shredder in zonder na te denken. We mogen het toch wel. Dat gaat het niet. Dat is eigenlijk de twijfels van, heb ik nog gegeten of niet? Ja, ja inderdaad waren een twijfel of voor de celofaan, dus we hadden het niet er vanaf had gehaald. Mannen, wat iemand nog gaat kwijt over op stap gewoon? Wat was uw heftigste opstapmoment eigenlijk? Om het even kort af te sluiten. Echt het heftigste. Ik heb natuurlijk niet echt die super periode op stap gewoon zelf met gemaakt. Omdat ik vanaf mijn 18e eigenlijk ieder weekend al aan het rijden ben. Dus ja, er zijn natuurlijk wel momenten. Ik heb voor hem een keer een personeelsuitje gehad. Met de feestgesprek. Gingen van het mondiaal. Dan begint al te glunderen. Ja, daar ging het helemaal mis. Met de eigenaar, gewoon te veel gedronken. Tot ze in de taxibus getrokken moest zitten. Ja. En nou, al je spijt, maar... Ja, precies. Nee, dat heb je niet gedaan. Nee, ja, ruutje open natuurlijk. Kijk, dat zien dan van die voorbeelden. Ik weet nog, het allereerste optreden van de Chicken DJ's. Dat waren een Belgische ergens, een Belgische IJsselhof met een tour in Canada gegaan. Ja, natuurlijk zit ze dan bomvol van spanning, want je weet zo daar er geen gaat komen. En toen weet ik nog dat ik, toen woonde ik op de flat in Daalhof, of in Sjaan. En daar heb ik het keersbumpje wat voor de deur zat, heb ik dat helemaal gefasseerd. Tegenop lopen te rijden. Nee, niet zo verseerd, maar gewoon gewoon een sliert in. De sliert erin, ja. Ja, kijk, en dat zien misschien wel twee heftige momenten waar de zo even kan opnemen, maar ik denk dat het over het algemeen al wel reuze metvalt. Ja, ik heb er wel twee die ik los van die van Rieu dan, want ja, ik vond het gewoon een gezellige avond. Ja, maar dat is meestal. Maar ik heb twee keer, met het anders niet dan. Jawel. Oh, okay. Nee, maar dat is altijd wel als ze heel erg s'avonds amuseert zich nog meer. Meestal. Ja, nou, ik heb twee momenten gehad. En weet je, ik drink tegenwoordig ook geen gelezen wien. Ik heb twee momenten gehad. Ik drink het niet. Ik drink geen wien. Maar dat wil ik nooit meer herkennen. Echt, nee, echt niet. Ik leef met Melissa, met mijn vrouw, leven in de stad. En we gingen een ijsje halen bij, ik weet niet precies wie dat altijd het al. Wie heet dat? Dat is zo'n goede ijszaak. Ja, maar niet goed. Bij de... Meubruck. Ja, bij D'Artagnan ligt dat. Ja. Luna Rossa. Ja, veel dan naartoe. Met de D'Artagnan. Oh, jawel, D'Artagnan. Ja, dat wordt die café wat er vroeger of restaurant. En dat was toen van een vriend van ons. De sfeer af een ijs kolen. Ja, goed, we zijn bijna daar. Andere vrienden waren er gewoon nog. Is het de jongen? Kom even drinken. We krijgen er wat meer. Ja, een flesje wien of een geleesje wien. We gingen van ijsje. Nou ja, op een gegeven moment, ik weet nog wie toe ben gekomen. Ijsje was gesmolten. Ik ben op een gegeven moment naar buiten gelopen bij D'Artagnan. Dan ben ik zo voor de ijskram gaan liggen. Dat was veel geweest. Dat is goed gedaan. Nee, en toen was D'Artagnan gesloten. En dan zit daar verbrengen in een huis met de brommer. Dus Melissa bij een jongen te werken. Dat is wel Ja, dat was een winstje gehad. Maar niet zo. Dus Melissa op de brommer bij de jongen wat te werkte. En ik dan bij de kameraad van ons. En die heeft zo rekskracht op zijn vest. Van ik heb alleen maar zo gelegen. Oh. Tot toes, gek. Ja, dat was. En datzelfde heb ik bij hem toes ook een keer met gemaakt. En toen heeft Delen mijn oudste heeft me toen naar huis gebracht. Want toen ben ik gewoon naar Veur. Dat was volgens mij een communiefeestje. Ja. Ben ik naar de Veurde. En toen op een gegeven moment... maar dat die val ken ik. Toen heb ik veel op het stukje gezeten. En ik heb nu ook een beeld. Dat heb ik nog... Nou, mooi nuts delen. Ik denk dat ze wel nog hebben, ja. Maar toen heb ik daar Veur in een tuin gezeten. Ja, dat heb ik. Dus ja, dat heb geroepen. Maar dat is ja, Huub geroepen. Maar dat zien we die dingen. Ja, dat hoeft voor mij niet meer, zeg maar. Ja, ik zeg toen, het is verkeerd gevallen. Iedereen kent van die verhalen. Heerlijk. Voor een afsluiten, het kritiek is er waarom. Het gaat echt rap, hè. Het is gevlogen. Precies. Snel kleding wisselen en dan op naar de volgende. Kleding wisselen. Dames en heren, dank wel voor het luisteren. Tot de volgende. Amuseer.